En als we weten dat in de rit na die van Voetelink de Russin Kopilova 1.27.76 al snelste tijd reed voorlopig, gaan we kijken naar een belangrijke rit. Christine Aftink, de nummer 3 van het algemeen klassement. De winnares gisteravond van de 1000 meter. Met een seconde voorsprong op de nummer 2 op die afstand. Haar tegenstander in deze rit, de nummer 1 uit het klassement, Angela Hauk. 1 seconde gisteren was Christine sneller dan Hauk. En nu, vandaag, moet ze 1,35 honderdste van een seconde sneller zijn om op de eerste plaats in het klassement terecht te komen. Dat is misschien wat te veel gevraagd, maar Christine is goed in vorm en is buitengewoon sterk op dit toernooi begonnen. We zullen zien waar dit eindigt. De openingstijd 19-1 voor Hauk, 19-3 voor Aftink. Het is natuurlijk de belangrijkste rit, denk ik, tot nu toe in de carrière van Christine Aftink. Het zal je maar gebeuren dat je goud wint op de 1000 meter sprint. Dat je dan een seconde voor bent op de nummer 1 van nu. En heb je toch in je achterhoofd van wie weet kan ik wel wereldkampioen worden. En dat zei ze gisteravond ook. Ja, het speelt in mijn achterhoofd en ik moet daar voorzichtig mee zijn. Voorlopig komt ze met een klein beetje voorsprong uit de buitenbocht. En ze moet voorsprong hebben. 50-57 is een mooie tussentijd tegen 51-33. Verschil van 16e seconde. Wat zeg ik? 18e van een seconde. Het moet 1.35 worden. En Christine gaat naar die laatste binnenbocht zometeen. Het kan nog een hele spannende affaire worden. Als Christine Aftink erin slaagt om ook zoals gisteravond die laatste volle ronde goed door te komen, dan zit er een kansje in. Maar Hauk is sterk. Hauk in die buitenbocht. Klampt aan bij Christine Aftink. En Aftink gaat er iets tegen halen. Dat is zeker. Maar ze heeft het moeilijk. En het verschil zal niet genoeg zijn, vrees ik. Maar opnieuw een prachtige prestatie van Christine Aftink. Die hier Hauk verslaat in een prima tijd van 1.24.95 om 1.25.56. Niet genoeg om kampioen van de wereld te worden, maar een buitengewoon sterk optreden van onze Christine Aftink hier in Tromsø. Goed gedaan en een hele mooie klassering is voor haar weggelegd in dit klassement. Complimenten natuurlijk van Epi Bleker daar. Snelste tijd op dit moment voor Aftink. En in het klassement staat ze voorlopig tweede. 169.090 voor Hauk. 169.455 voor Aftink. Minder dan een halve punt daarachter. Een buitengewoon sterk optreden van Christine uit Baanbrugge. En daar kunnen we buitengewoon tevreden over zijn. Want het is lang geleden dat wij op een WK-sprint zo goed meededen bij de vrouwen.